Als je dus iemand hebt die gehuwd is, ja, dan erft ook de langstlevende echtgenoot. Als ik overlijd met kinderen, dan erven mijn kinderen, maar ik ben ook gehuwd. Wel, dan erft ook mijn echtgenote. Ja? Dus er zit daar een samenspel tussen de wettige erfgenamen vanuit bloedverwantschap en de huwelijkspartner uiteindelijk. Hè? Dus ook de huwelijkspartner erft samen met de kinderen. Dus vroeger erfden echtgenoten niet van elkaar. Ja, we kunnen ons dat nu nog moeilijk voorstellen, maar vroeger was er geen wettelijk erfrecht voor een echtgenoot. Men moest dat dan via het huwelijkscontract gaan inbouwen. Hè? Maar uiteindelijk heeft de wet al in 1981 veranderd en is er ook een automatisch wettelijk erfrecht gecreëerd voor de echtgenoot.